rondje doen. Nee, het is goed. De start is altijd lastig. Maar je doet het goed, oké? Moet je 4 paar keer voor jezelf zeggen wat je gaat zeggen? Nee, je moet gewoon niet zo zenuwachtig zijn en gewoon doen. Oké. Ja joh. Hoeveel jaar ben je nou een klas ingelopen waar Ahmed... Weten, dat is zo raar. Doe dat. Oké. Hey, fijn dat je er bent. Komende tijd even filo van het huis. Helaas is de realiteit dat ik gewoon ontslagen ben. Ik vertel later nog wel eens, als je het leuk vindt, hoe dat gekomen is en wat er allemaal gebeurd is. Maar tot die tijd ga ik gewoon thuis mijn werk voortzetten. De eerste les die ik geef is bewust over pedo's. Niet alleen is filosofie vaak ook taboe doorbrekend. Het is goed om even eens op een andere manier over dingen na te denken. Maar het leert je ook om niet te snel te oordelen. Ja? Net als ik hoop dat je nu niet te snel oordeelt door alvast mijn mailadres op te zoeken om hele lieve, vast goed bedoelde doodsbedreigingen op te sturen. Ja, wacht nog even. Hoor eerst mijn verhaal even aan. Kijk dan of je het begrijpt. Ja? Ik zeg niet dat je dom bent, maar meer van doe je best om het te begrijpen. Zei ik nou dat je dom bent? Nee, ik zei niet dat je dom was. Ja, oké. Dus iedereen kan het begrijpen. Iedereen kan inzien uiteindelijk dat wat ik echt diep van binnen geloof, namelijk dat pedofielen helden zijn. Pedofielen zijn echt helden. Dat meen ik. Ik meen het. Je kijkt naar mijn hoofd. Ik meen dat. Probeer je daar eens even als een soort puzzeltje in te verplaatsen. Denk niet meteen vanuit je onderbuik of vanuit die walging die opkomt. Laat die beelden van wat pedoseksuelen doen even uit je hoofd. Ja, irritant. Hè? Sorry dat ik dat zeg, want dan zit het juist in je hoofd. Maar probeer eventjes daar voorbij te gaan en een stap te zetten om het raadseltje op te lossen. Ja, het engste, het gevaarlijkste dat er kan gebeuren is dat je straks ook gelooft dat pedofielen helden zijn. Ja. Misschien kunnen we een kleine weddenschap doen. Van, als je uiteindelijk straks ook gelooft dat pedofielen helden zijn, dat je vindt dat ik ergens wel een punt heb, dan wil ik jou vriendelijk vragen om dat nog aan 1 of 2 mensen te gaan overbrengen. Gewoon verspreiden. Ja? Copy. En om de weddenschap nog even af te maken, als het mij niet lukt om jou daar even van te overtuigen, hoop ik ten eerste dat je even in de comments gaat aangeven waarom het niet gelukt is. En daarna mag je me ook nog belachelijk maken en weet ik veel wat. Doe dan gewoon je ding. Ja? Want daar hebben we het over. We noemen pedofielen goed. Taboe doorbreken. Het is niet zeggen, pedofielen zijn ook wel oké. Ze mogen ook leven. Ja, ze mogen er ook zijn. Nee, pedofielen zijn gewoon helden. Maar dat is dus een soort oordeel over iets. En zo'n oordeel, dat goede, dat kan je al bij jezelf vinden. Bij Plato en bij Socrates kwam het dus uit een hogere wereld. Wij proberen tegenwoordig iets meer in deze wereld te vinden. Het is gewoon wel nog een abstract idee. Of iemand goed of slecht is, bestaat niet zo in de wereld als dat regen daarin bestaat. Ja? Het kan regenen, die kennis kan je hebben en dan geloof je dat het regent. Want je ziet het bijvoorbeeld met je eigen ogen. Je kan het waarnemen. En het moet, om dan echt kennis te zijn, ook nog waar zijn. En je moet het ook vervolgens nog kunnen rechtvaardigen. Ja? Je moet het nog kunnen checken. Je moet het nog kunnen uitleggen. Bijvoorbeeld, ik zie dat de straat nat is. Of ik zie druppels. En dan nog kan je er wel eens naast zitten. Dat je geen kennis hebt. Dat de buurman net die auto aan het wassen is. Of dat de buurvrouw van boven op het balkon aan het dweilen is. En dat het water er overheen stroomt. Dan regent het misschien water, maar dat is niet echt wat je bedoelt. Je wilt het regen uit een wolk hebben. Ja, dus je moet heel scherp zijn, je moet daar heel erg nauwkeurig op zijn.
En echt, als je die 3 dingen dan gecheckt hebt en het is niet iets anders, kan je zeggen, ik weet dat het regent. En we gaan het toepassen op het idee van de pedo's die ik hier had. Pedofielen zijn helden. Let wel als ten eerste dat dat een ander soort vraag is dan of het regent of niet. Het is lijkt dan meer op de vraag of regen vervelend is. Er zit namelijk een oordeel in. Een pedofiel is een held, hij is goed. En oordelen is iets wat voornamelijk door mensen gedaan wordt. Die moeten oordelen of een pedofiel goed is. Of zelfs zo goed dat hij een held genoemd kan worden. Dus dat is wel echt een groot verschil. Het gevolg hiervan is dat je in deze discussie over pedofielen eigenlijk in een woordenspelletje belandt. En daar zijn filosofen goed in, althans die houden ervan, om even heel scherp naar dat woord te kijken. Nee, maar wij houden van elkaar. Politie! Aan de kant! Aan de kant! Een pedofiel is, puur gekeken naar de betekenis van het woord, iemand die een verlangen heeft naar het samen zijn met een kind. Dat verlangen kan, net als in de brede zin van seksualiteit en houden van, een combinatie zijn van echt daadwerkelijk verliefd zijn op iemand. Maar in ieder geval is er een wens om een relatie te hebben met een kind. Een heel belangrijk onderscheid wat we nog niet gemaakt hebben, is dat we ook nog personen hebben die pedoseksueel zijn. En pedoseksuelen, we noemen iemand pedoseksueel als die handelt. Net als een homoseksueel, een homofiel. Een homoseksueel handelt naar zijn homofiele. Een heteroseksueel heeft daadwerkelijk seks. En dan heb ik het ook al over zoent met iemand van het andere geslacht of hetzelfde geslacht of met kinderen. Dat handelen en zoals een pedofiel puur het verlangen heeft maar niet handelt, dat is het grote verschil in het held zijn of niet. Een echte pedofiel verlangt ernaar om met een kind te zijn, maar ziet in dat het voor het kind niet goed is. Dat het voor het kind, als het echt een vriend ervan is, beter is om die hele seksualiteit verre daarvan te houden. En dat, mensen, dat is serieus een heldendaad. Als dat je heel je leven lukt om niet te handelen naar die verliefdheidsgevoelens, om niet te handelen, moet je je voorstellen dat je verliefd werd op je vriendin of je vriend die je nu hebt en dat je gewoon niet mocht handelen daarnaar, dat is moeilijk. Dat is ingewikkeld. Ja, dat is zoals een held gedefinieerd is in de Wikipedia. Iemand die voor een hele zware opgave staat en deze met moed en voorbijzetten van het eigen belang toch aangaat en de enige zelfopoffering is. Dat is het geval bij een pedofiel. Want je moet ontzettend heldhaftig zijn en het grotere doel zien. Namelijk, we moeten dat kind beschermen tegen pedo. Dat kind vraagt er niet om. En dat is zelfs moeilijk, want dat pratende bewustzijn, die stem in je hoofd, gaat dat verlangen dusdanig proberen goed te praten, dat hij gaat denken dat het kind er wel om vraagt, dat het kind daar behoefte aan heeft. Er zijn allemaal argumentaties gegeven waarom een kind al dan niet toch al eerder met seksualiteit in contact mocht komen. Maar in ieder geval, voor kinderen op de basisschool is dat totaal niet waar. Dat kan je wel zo zien. Bijvoorbeeld, een kind kan ook wel heel liefdevol naar jou zijn. Of heel erg aangeven dat hij graag bij je is. Maar zodra er seksualiteit in het spel komt, dan is dat gewoon niet goed. Heel simpel. Bij kinderen is het veel speelser. En dat speelse, daar zit seksualiteit totaal niet in. Er zit eerder nog een beetje spannende walging. Ja. Hier vinden we zoenen al vies. Dat idee is te begrijpen, te bevatten voor iemand met pedofiele verlangens. En dat is ook eigenlijk hetgeen die zichzelf moet zeggen om zich in bedwang te houden. Hij moet zichzelf onder het belang van het kind schuiven. En dat is een heldendaad. Dat is gewoon een heldendaad. In tegenstelling tot pedoseksuelen
Die overigens in de meeste gevallen, of veel gevallen, ik hoor laatst een onderzoek dat 2/3 van de pedoseksuele handelingen, daar bedoel ik webcamseks kijken, daar bedoel ik je kinderen misbruiken voor geld, andere kinderen misbruiken voor geld. Het is tegenwoordig veel meer een derde wereldlandensport geworden. Waar we ook op een gegeven moment gedacht hebben van laten we de fabrieken en alle zware handenarbeid niet meer zoals Marx het nog wel zag voor onze neus uitvoeren. Al die armoede, we denken dat het niet meer bestaat, maar we hebben het gewoon geëxporteerd naar andere landen. Op die manier gebeurt dat nu ook met kindermisbruik. Ja? Alberto Stegeman laat weer dingen van zien. Maar ook hij, Alberto, en ik vind je doel echt nobel en je ontmaskert ze hartstikke goed. Maar ook jij noemt ze vaak pedofiel. En dat zijn geen pedofielen, want als je daadwerkelijk een pedofiel bent, dan ben je een vriend van die kinderen en hou je aan de regel dat je er niet seksueel mee contact aangaat. Ja? Zodra je dat doet, zodra je iets hebt, ben je een pedoseksueel en ben je geen pedofiel meer. Je merkt dat verschil ook heel duidelijk als je het hebt over homo's of hetero's. Waarbij je gewoon wel homoseksueel en homofiel tegelijk kan zijn. Je kunt gewoon houden van hetzelfde geslacht en tegelijkertijd daar seks mee hebben. Of seksuele verlangens ook uitvoeren. Hetzelfde geldt voor hetero's. Ja? Maar bij pedofilie is dat gewoon niet het geval. Je kunt niet daadwerkelijk van een kind houden en geven om een kind en er tegelijkertijd seksuele handelingen mee verrichten. Die twee botsen gewoon. Omdat moet ik het nog 100 keer uitleggen? Het kind wil het niet. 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 Je dacht toch nog niet dat het klaar was, hè? Ik neem het even van hem over om een beetje tempo erin te gooien. Want er zijn nog maar 4 dingen die ik wil behandelen. Ten eerste, die uitspraak dat pedo's helden zijn, is een fucking hoge uitspraak. Ik laat zo zien waarom. Ten tweede, weet je al waarom pedofielen als ze helden zijn, homofielen dan lafaard zijn? Ja? Denk er even over na. Ten derde, voor de mensen zonder YouTube-verslaving, kijk nog even door bij de filmpjes die ik heb, zodat je volgende keer goed voorbereid bent voor les 2. Even iets minder bescheiden dan dat die gozer op die bank steeds doet. Pedofielen zijn helden is niet zomaar een uitspraak, maar een fucking hoge uitspraak qua waarheidsgehalte. Ja. We hebben eigenlijk 3 soorten uitspraken sinds Jung. We hebben analytische a priori, we hebben synthetische a posteriori en we hebben bullshit. Analytische a priori is kennis die je opdoet met je verstand. Je hebt geen waarneming nodig, je hoeft niet te kijken, niet te ruiken, niet te voelen om te weten dat het waar is. Voorbeelden zijn dat cirkels altijd rond zijn. Anders is het geen fucking cirkel. Een ander voorbeeld is, mijn buurmeisje woont naast me. Logisch, anders is het niet je buurmeisje. Ja? Het voordeel hiervan is dat je volop zekere kennis hebt, je analyseert ze, het is een definitie, je hebt de betekenis en die zit er al in. Het nadeel is dat het vaak niet zoveel zinnige kennis en nieuwe kennis oplevert. Want het is logisch dat je buurmeisje naast je woont en cirkels zijn rond, dat weten we allemaal. Ja? Vierkanten hebben 4 zijden, 4 hoeken, maar het is allemaal ongeveer hetzelfde, je leert niet zo heel veel nieuws. De tweede punt op de kennisvork van Jung is de synthetische a posteriori. Dat zijn uitspraken waarvoor je wel moet waarnemen, waarvoor je dus kennis krijgt door je zintuigen.
Super handig, want je krijgt vaak nieuwe kennis, alleen veel minder betrouwbaar. Want je zintuigen zijn op zich betrouwbaar, maar je hersenen vervormen heel veel in je hoofd. En je hebt altijd die waarneming nodig om iets te bewijzen. Dus je moet alles gaan checken. Neem het voorbeeld van het buurmeisje dat naast je woont. Misschien heet ze wel Kim, omdat je dat hoorde terwijl je in de tuin liep en ze geroepen werd voor het eten. Kim, kom je eten? Stop die fucking boor. Fuck, thuiswerk. Maar nogmaals, het nadeel is dus dat je ernaast kan zitten. Dat je over de schutting kijkt en een Chinees jongetje naar binnen ziet lopen. Overigens kan je dan natuurlijk je waarheid bijstellen, maar je weet het niet. Misschien heeft hij alsnog wel een zusje of misschien was het verderop. Je hebt altijd die waarneming nodig en die kan er gewoon naast zitten. Dus wel nieuwe kennis, geen zekerheid. Die andere, wel zekerheid, geen nieuwe kennis. Samen kom je tot uitspraken die zowel zeker zijn als nieuw. Elke gebeurtenis heeft een oorzaak. Dat wil zeggen dat elk gevolg, alles wat er gebeurt, uiteindelijk ook door iets veroorzaakt moet zijn. Het zit er zo duidelijk en noodzakelijk in dat het zeker is, maar tegelijkertijd leert het je iets nieuws. Je gaat anders naar de wereld kijken, dingen buiten je vallen niet meer zomaar op de grond, maar je kan kijken wat er gebeurt. Dat elke pedofiel een held is een perfecte combinatie van deze twee. Een synthetische a priori. Het is namelijk a priori kennis. Je hebt geen waarneming nodig. Je hoeft niet alle pedofielen te onderzoeken, want het zit al in de definitie van een pedofiel om een held te zijn. Je kan het niet ontkennen. Pedofiel is geen held. Nee, dan ben je geen pedofiel meer. Dan ben je een pedoseksueel. Hij moet held zijn. Hij moet zichzelf bedwingen. Hij moet moedig zijn. Hij moet zichzelf opofferen. En anders verliest hij die bijzondere status van pedofiel. Hou het vol. Het zit in je essentie. Je bent een cirkel. Je bent rond. Een pedofiel is een held. Maar anders dan die cirkel die altijd rond blijft en zo saai is als wat, is het idee dat een pedofiel een held is wel nieuw. Het is nieuwe kennis. Het voegt wat toe. Het zorgt ervoor dat die pedofielen een ander soort status krijgen. Het zorgt ervoor dat die pedofiel naar buiten kan komen. Held kan zijn. Iets in zich heeft. Het combineert het beste van een held en het beste van een pedofiel. Namelijk dat hij zich fucking inhoudt. Ja? Niemand gaat je meer veroordelen omdat je pedofiel bent, want zeer waarschijnlijk is het ofwel aangeboren of aangeleerd in de eerste 4 jaar van je leven en kan je er dus geen tyfus aan doen. En we gaan niet mensen die ergens geen tyfus aan kunnen doen, die de trein missen omdat de trein kapot gaat, die gaan we niet verantwoordelijk houden voor hun daden. Het enige waar we ze verantwoordelijk voor houden is of ze wel of niet held blijven. Heb je daar hulp voor nodig? Ga het zoeken. Laatste vraag nog hierachter. Ja. Of ik zelf een pedo-held ben? Nee, sorry. Ik ben geen pedo namelijk en ik ben ook geen held. Ik heb wel toegegeven aan bepaalde verlangens. Ik heb mensen in de problemen gebracht daardoor. Ik heb meiden verdriet gedaan. Maar voor de rest allemaal volwassen. Oh my god. Wat ik precies ben, dat zal ik nog wel eens vertellen een keertje. Maar het is geen pedo. Ik ben eerder een pedojager. Sterker nog, ik kan je vertellen dat een deel van mijn missie is om alle pedoseksuelen het fucking wereld uit te helpen. Maar ik ben anders dan de pedojagers die iemand fucking zwart maken. Want wat denk je dat ze gaan doen als ze bang doorgemaakt zijn door je? Wat denk je dat ze gaan doen als ze hun ramen hebben dichtgespijkerd? De hele pedo-wereld zit online nu. Ze doen niet meer jouw buurmeisje, daar heb je mazzel in. Maar het is fucking egoïstisch om te denken, want ze doen het buurmeisje ergens verder online. Of iemand anders doet jouw buurmeisje en stuurt het filmpje op en dan bekijken ze het alsnog. We moeten ze niet bang maken, we moeten zorgen dat ze niet gefrustreerd raken. We moeten zorgen dat pedoseksuelen gewoon weer normaal kunnen doen. Namelijk, wat is normaal? Weet ik veel. Fappen op paarden of zo. Nee, oké, dus die paarden willen ze ook niet bedoelen. Ik ben tegen elke vorm van dieren- en kinderseks. Voordat je verder gaat, ik doe het niet met kinderen of dieren. Dan weet je dat alvast. Nee, maar dat bedoel ik ook niet. Ik hoop echt dat dit fucking filmpje viraal gaat en dat er een soort race ontstaat naar de finish. Een race naar de psycholoog. Wie is er het eerste? Is het buurmeisje dat jij ook af en toe misbruikt eerder bij de ouders of bij familie of bij de vrienden of bij de docent? Of ben jij als eerste bij de psycholoog? Ik weet het, fucking snelle overgang, maar je moet ook opschieten. Geen remblok, ik moet racen naar die finish. Racen naar die finish, racen naar die finish.
Ja. Laat het gebeuren. Stop ermee. Het is vandaag tijd. Als jij je eerst aanmeldt bij de psycholoog, dan ben jij de winnaar. Als die ander de eerder is, ben jij de verliezer. Ga ervoor. Maak vaart. Maak haast. Schiet op. En zorg dat je die held blijft. Of zorg dat je voor de rest van je leven een poging doet om je heldenstatus in ere te herstellen. Maar waarom de homo's dan lafaards moeten zijn? Wie weet het inmiddels? Waarom is dat zo? Homofilie is niks mis mee, omdat er 2 mannen of 2 vrouwen zijn die gewoon beide toestemming geven, die ervan houden. Seks is lekker, dus allemaal geen probleem. Maar ik kan me best voorstellen dat het moeilijk is, dat je niet zomaar zegt, ik kom even uit de kast. Als je net in je leven gehoord hebt dat je naar de hel gaat, of dat je ouders het maar vies vinden, of dat het eigenlijk zo'n simpele wereld is waar je in zit, dat je allemaal Mongolen om je heen hebt die het allemaal maar niks vinden. Maar dan nog, stap uit de wereld, ga verder, zoek een moment dat je het wel kan en je zult zien dat je leven beter wordt, want je mag seksueel zijn. Nogmaals, doe het anders stiekem, ja? Trek op zijn minst af op plaatjes van mannen. Zet je in private browsing aan en het is geen probleem. Zorg dat je de ballen kweekt om voor je geaardheid uit te komen, want er is niks mis met homofilie. Eén laatste vraag nog. Ja, Esmee? Ja? Je vader zegt dat alle homo's zullen branden in de hel? Oké. Check nog even snel naar deze 3 dingen. We vullen daarin. 1. De uitspraak is: alle homo's zullen branden in de hel. 2. Volgens God of de duivel. 3. Omdat het staat in dit boek, de rechtvaardiging. Ten eerste, iets in die buitenwereld zeggen over God is onmogelijk. We hebben niet de kennis om God in ons hoofd te plaatsen en we zijn niet bij machten om God op zo'n manier te ervaren dat we kunnen zeggen dat het waar is dat hij bestaat. Let wel even, we kunnen ook zeker niet zeggen dat God niet bestaat. Dit is geen atheïstisch verhaal wat ik hier doe. Het is geen agnostisch verhaal, namelijk het idee dat je het nooit en te nimmer kan weten. Voor de mensen die dus bang zijn dat ze naar de hel gaan, ga aan de agnostische kant zitten, zeg ik weet het niet en laat je lekker in je kont doen. Oeh, dat klonk iets te... No, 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 no! Ah! Ja. Niks. Klaar. Oké, dank je. Is gefixt? Aha, wil je thee? Lekker. Oké, tot zover de eerste les in quarantainestijl. Ik hoop niet dat jullie vonden dat ik het onderwerp af en toe iets te licht behandelde. Het is een zwaar onderwerp, daarom gooi ik er af en toe een geintje tussendoor. Maar zie dat niet als belediging voor mensen die echt slachtoffer geweest zijn, want dat wil ik absoluut niet dat het zo overkomt. Tijd voor mij mijn mond te gaan houden en het aan jullie over te laten. Ik hoop dat jullie even een comment willen achterlaten, dat er een kleine discussie ontstaat over is elke pedofiel nou een held? Ja? Moeten we kinderporno virtueel toe gaan staan? Is dat de oplossing? Ik weet het niet. Weten jullie het wel? Gooi het erin, gooi het eruit. Ik hoop dat het inspirerend genoeg was en dat ik jullie volgende keer terugzie. Ik zal zoveel mogelijk reageren als er vragen zijn. Verder nog meer lachen namelijk over dit onderwerp. Beetje randje is Roemfunk, waar ik al stukjes van liet zien. Daar zit Bartel Jaap in. En de vraag voor jullie, ook voor les 2, is Bartel Jaap nou een held? En wat voor held? Is hij een pedo-held? Want ze is niet echt kind meer. Is hij dan een Lola-held, waar hij handelt? Is hij dan een Lola-seksueel? Ik kom later nog op dat begrip terug, Lola-filie. Voor wie het begrip niet kent, dat kan kloppen, ik heb het zelf verzonnen. Maar ik zal het volgende keer uitleggen. Ik zal zoveel mogelijk reageren als er vragen zijn. En fijn om jullie weer les te mogen geven. Oké, ciao ciao. Kan je alles opnieuw op 1 doen? Hè? Misschien. Die is op een was wel oprecht. Ja, dat dacht ik al. Ja, ik kan het niet zien. Oké, zo erg zie je niet, want het is in je nek.
Ja, maar doe daar de rest later nog maar even bij werken dan. Oké, hij staat op 3. 6. Oké. Oké. Wacht even. Nee, wacht. Wat? Niks. Klaar. Oké, dankjewel. Is het gefixt? Moest ik dat zeggen nog? Ja. Oké. Is het gefixt? Aha, weet je. Ja, precies. Ja. Wat? Niks. Klaar. Oké, dank je. Is het gefixt? Aha, wil je thee? Lekker. Shit, ik zei weer dank je. Maar dat is wel lief eigenlijk, toch? Ja, dat Niet? is goed. Ja. Wil je even kijken? Hoe die is? Want ik... Motor. Wij doen niet mee aan de motor. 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 Voor wie de verhaaltjes over de regen eigenlijk maar een beetje saai vindt en het liever aan het KNMI overlaat. Er is een spannendere strijd die al ruim 2000 jaar geleden gevoerd werd door kijk links Plato en rechts Aristoteles. Plato wijst naar boven, want hij gelooft dat kennis uit een ideeënwereld komt. Aristoteles is meer down to earth en zegt chill the fuck out. Ik weet zelf wel wat het beste is, namelijk ervaring. Voor Plato is denken dus de baas in de strijd hoe ons bewustzijn gevormd wordt en bij Aristoteles is de realiteit de baas. We maken een combinatie van de sensdata die uit de buitenwereld komt en die eigenlijk nog niet eens helemaal duidelijk zijn hoe die er precies uitzien. Lichtgolven of lichtdeeltjes komen op onze ogen af en we voelen de vorm misschien, we proeven aan de tip en uiteindelijk ontstaat er zo'n beeld wat ons door ervaring gegeven is. Dus de buitenwereld is belangrijk om een beeld te vormen en reality is important, je kan niet zonder. Maar wat we vergeten, wat veel mensen niet doorhebben en ik ook lange tijd niet, is hoeveel we vanuit ons denken, vanuit onze binnenwereld en denken in brede zin nog aan de wereld toevoegen. We leren als kind al getallen als een wiskundige laag die we over de wereld heen kunnen leggen. We hebben 1 joint, het laatste, fuck, en niet get some more. Maar dat soort getallen bestaan alleen in onze binnenwereld en zijn bedoeld om het te structureren, om te ordenen, om precies te kijken hoeveel je hebt, om veilig te zijn. Getallen maken de wereld veiliger en hebben de wereld beter gemaakt. Maar ze bestaan niet in de buitenwereld. Dit is een ordening van de mens die het er overheen legt. Net als een van de belangrijkste structuren waarin we zitten, die van de taal. Er zijn wel tientallen woorden voor een blow, een jay, een chupata, een jonkel, een joint op z'n Frans, die allemaal ongeveer hetzelfde bedoelen. Een soort familiegelijkenis hebben, zoals Wittgenstein zou zeggen, maar die toch net verschillen door in een andere scene en in een andere omgeving hetzelfde te bedoelen. Een andere belangrijke toevoeging die we als kind ook nog niet door hadden, is dat van de tijd. Tijd bestaat niet in de buitenwereld zonder dat er mensen zijn. Er is wel een bepaalde ordening, we draaien in een bepaalde baan om de zon heen, in precies die 365 dagen. De aarde zelf draait ook. En dat zijn allemaal dingen waaraan we wel een zekere orde kunnen ontlenen. En dat heeft dus wel met de buitenwereld te maken. Maar uiteindelijk de toevoeging van een indeling in seconden, milliseconden, is iets wat je alleen in een mensenwereld kan vinden. Of in een alienwereld. Probeer je eens bewust te worden van hoeveel je tijd doorbrengt in het verleden en in de toekomst. Alleen maar in de verbeelding. Dromen over wat een betere binnenwereld kan veroorzaken in de buitenwereld.
en uiteindelijk gewoon fucking high op de bank blijven zitten. Bij mij werkt het anders. Bij mij heb ik een oorzaak-gevolgrelatie met blowen die ervoor zorgt dat ik om de een of andere reden meer actief word en ga denken. Ik zit al veel in mijn hoofd, ik heb zoveel in mijn hoofd gezeten dat het eigenlijk niet gezond meer is. En daarom is 1 JAD voor mij ook veel te veel. Zonder te oordelen denk ik dat het sowieso te veel is voor een ieder. Maar nogmaals, het is niet aan mij om daarover te beslissen. Weet wel dat de meeste drugs in principe niet kwaadaardig zijn, maar dat het vooral de mate waarin je het doet het probleem is. Dus dit is zeker geen advertorial om allemaal te gaan smoken. Doe het met de juiste mate. Dat betekent ook, en dat heb ik in de klas ook gezegd, ik weet niet of ik daarom ontslagen ben, maar toch, dat betekent ook dat je te weinig drugs kan doen. Elke zichzelf respecterende filosoof of filosofiestudent moet wel eens een keer paddo's hebben gedaan. Omdat het gewoon een hele goede manier is om te ervaren hoe sterk de invloed van de binnenwereld op de buitenwereld is. Hoe door het toevoegen van een paar stofjes in je hoofd de hele werkelijkheid voor je neus verandert. Zowel visueel als in je denken zelf. Het is niet verslavend, zoek een setting met veilige vrienden, zet lekker thee van een goede dosis en geniet van de gekheid die ook op deze wereld mogelijk is. Het moet wel leuk blijven, het is een suffe slogan, maar het doet wel iets. Dus OG staat voor oorzaak en gevolg. Dat is een structuur die we continu gebruiken om de wereld te begrijpen, maar wat ook niet in de wereld zelf bestaat. Wij zorgen ervoor dat de dingen achter elkaar verschijnen en dat we ze begrijpen als dat het een het ander veroorzaakt. En als je heel weinig informatie krijgt, zoals in de obsessie waarin ik een tijd gezeten heb, dan ga je van alles verzinnen om de kleine lichtpuntjes die je nog hebt te verklaren en dan hopelijk nog met een fijne emotie. Want emoties zijn een denkstructuur die ook continu over de wereld gelegd wordt. En die bepalen hoe jij de dag ziet, hoe vrolijk je bent in de ochtend. Is er meteen die stress van de dag of de dag van gisteren, waardoor je weer een stap verder zet richting de afgrond? Of ga je een positief verhaal vertellen? Zo positief dat het weer leugenachtig wordt. Dat je erin gaat geloven, maar dat het uiteindelijk niets blijkt te zijn. Oké, het is een beetje laat mensen. Ik klink een beetje down. Maar die kant moet je ook laten zien, toch? Ik ga me in deze filmpjes helemaal laten zien, dus de downside hoort er ook bij. Al met al heb je dan een J in je hand die gewoon fysiek is, materieel is, die rookt, maar die tegelijkertijd een hele zee aan gedachten met zich meebrengt. Die hem vorm geven, die hem meer maken dan het materiële object. En dat doen we met alle dingen. En mijn punt voor het verhaal, wat ik vandaag probeer te vertellen, is dat we hetzelfde doen als we het over een pedofiel hebben. Ook daar hebben we een leeg portret als we proberen een voorstelling van te maken. Althans, zo zou het moeten zijn. Ik ken eigenlijk geen enkele pedofiel in de buitenwereld. Ik heb er nog nooit eentje ontmoet. En degene die ik gezien heb, werden neergezet als pedoseksuelen. Wat een heel ander soort is. Ik heb pas één filmpje op YouTube gezien, waar ik een linkje van zal doen, over een man die pedofiel is en daar moeite mee heeft. En zichzelf in bedwang probeert te houden en eigenlijk een heel goed leven probeert te leiden. Ik heb het idee dat er meer van dat soort figuren zijn, wellicht gewoon op de basisscholen, en waar we ons niet druk over hoeven te maken. Maar dat doen we wel. Zodra we het woord pedofiel horen, de oren staan er niet bij nu, maar we horen ook heel veel, en dan denk je dat je het woord hoort of dat je een beeld ervan hebt, maar je ziet direct je eigen denken eroverheen gaan. Of dat van je ouders, die een afkeer ervan hadden. Of je ziet beelden voor je van kindermisbruik. Allerlei demonen, allerlei angsten, allerlei verdriet komt boven, waardoor we niet meer rustig kunnen kijken. En alleen maar kunnen oordelen en het willen afmaken. Het gevaar uitbannen. Dat hebben we lang zo gedaan. Maar dat is niet de juiste manier nu we elk afzonderlijk, zonder toezicht in ons eigen huisje zitten. Dus ik ga vandaag de held bij de pedofiel in het plaatje zetten. En ik hoop dat het gaat helpen om te zorgen dat er uiteindelijk minder kindermisbruik